Silian, hoe populair ben je als je dan even zo'n bal binnenrolt op zo'n dag? Ja, dan ben je heel populair. Lijkt het, hè? Iedereen juicht met je mee. Je krijgt veel aandacht, maar het hoort er gewoon een beetje bij. Dus Ja, je praat al alsof dit ook de meest vanzelfsprekende zaak van de wereld is, maar het is wel vrij belangrijk wat je doet op het veld natuurlijk. ja, klopt. Nee, was het maar zo, dan was het elke week feest. Maar het is gewoon lekker om het een keertje mee te maken. Dus ja, ik ben er wel blij mee. Beschrijf de situatie eens, want iedereen zit in de chaos die bal te zoeken en jij vindt hem. Ja, ik was gewoon aan het focussen op een gaatje die ik daar zo zag op de tweede paal. En dat is ook de taak die ik heb. We trainen natuurlijk ook op corners. Dus ik wist gewoon mijn taak en ik wist ook gewoon op dat moment van als die bal daar komt, dan moet het gewoon van mij zijn. En dan moet ik gewoon een goede veeg geven. En dat gebeurde dan uiteindelijk ook. Ja, nu is het normaal zo dat een trainer instructies geeft, maar ik begreep net van de trainer van Ivo Rossen dat jij zelf gezegd had van ik zorg wel dat ik daar ben en dat ik op de goede plek sta. Ja, klopt. Dat is ook inderdaad zo. Het is een beetje een mengsel van wat hij zegt inderdaad en hoe ik erover dacht. En vandaag pakte het goed uit. Heb jij bepaalde helderziende kwaliteiten of hoe zit dat? Of weet je waar je moet zijn? Ja, soms is het gewoon op gevoel. Ik had het net met iemand anders ook over. Ik ben verdediger en op dat moment heb je een corner en dan moet je denken als een spits. Waarom? Omdat het een mogelijkheid is voor ons om te scoren. En ja, dat lukte dan vandaag. Had je erop gerekend dat jullie die kans nog gingen krijgen? Want het leek echt op een 0-0 af te stevenen natuurlijk. Jawel, ik had wel het gevoel dat we toch nog wel kans hadden krijgen om te scoren. Ehm, ja, dat hebben we dan uiteindelijk gezien. Hè. Ik scoorde uiteindelijk de 1-0, maar daarvoor had ik ook wel het gevoel van hey, we kunnen nog een doelpuntje meepikken. Ja, daar zorg jij dan eigenlijk voor. Is het cirkeltje nu voorzichtig al een beetje rond voor jou? Want vorig jaar hier geweest, dan weg, uiteindelijk toch weer tekenen en nu belangrijk zijn. Dat is wel hoe je het je voorstelt, denk ik. Ja, zeker. Ja, het is hartstikke mooi dat het op deze manier is gebeurd. Zo zit het gewoon in het voetbal. Hè. Je weet maar nooit wat je te wachten staat. En, ja, ik ben nog hartstikke blij mee en we moeten ook gewoon zo door. Hoeveel rek zit er nog in voor jullie? Want je wint nu thuis van Roda, je hebt gewonnen van Helmond Sport, je wint deze. Allemaal wedstrijden met extra jus, zal ik maar zeggen. Dat is wel lekker om het gevoel te krijgen, stel ik me zo voor. Ja, zeker. En het lekkerste zou zijn als we dit zouden kunnen vasthouden. Daar zijn we elkaar mee bezig. En ja, we nemen dit ook weer gewoon mee naar onze volgende wedstrijden. En we moeten ervoor zorgen dat we zoveel mogelijk punten pakken en dat we gewoon meedoen aan de linkerrijtje. Dus niet dat we goed speelden, maar we geven eigenlijk geen kans weg. En we creëren zelf twee kansen en nog twee mogelijkheden. En dan krijg je hem in de 91e minuut tegen, bij een hoekschop tegen. Waarin je ja, toch het gevoel hebt van, ja, dat je dan op dat moment niet helemaal de ernst ziet van hoe er gedekt moet worden. En dan verlies je meer. Ik heb het je volgens mij wel eens eerder horen zeggen, zeg maar, die mentaliteit van alles mag behalve je tegenstander aan de bal laten komen in die situatie. Is dat wat je ziet? Nou goed, ja, kijk, als jij in de situatie waarin we zitten, alle hens aan dek en dat je in de laatste minuut een hoekschop weggeeft, dan in de organisatie staat, ja, dan kan ik me niet voorstellen dat iemand van VVV een bal nog kan binnentrappen in de 16. Ik denk op 6 meter van het doel. Ja, dat is voor mij echt ongelooflijk. En ook het moment waarop natuurlijk, want je kunt niks meer repareren als het op dat moment gebeurt. Nee, in principe is dat gewoon staan, een bal nog wegrammen. Zorgen dat je organisatorisch goed staat. Misschien nog een tegenprikje, maar niet nog een doelpunt tegenkrijgen in blessuretijd. Je zegt van, zeker gezien de situatie waar je in zit, hè, hoe het de laatste weken gaat. Hoe ziet die situatie eruit wat jou betreft op dit moment? Niet rooskleurig. Het is niet op de plek waar we willen staan. Dat lijkt me duidelijk. Dus, en dat weten we ook. En daar zijn we ook druk mee bezig om eruit te komen. Maar als je zulke wedstrijden dan verliest, dan wordt het heel lastig. Ik kan me ook voorstellen dat het mentaal ook killing is voor een ploeg als dit gebeurt in zo'n situatie. Ja, maar dat is ook killing. Maar we zijn ook allemaal verantwoordelijk voor de situatie waarin we zitten. Dus en dan moet je met z'n allen proberen uit te komen. En dan moet je niet in een laatste fase nog zo'n doelpunt tegenkrijgen. Dat mag duidelijk zijn. Vind je dat je, als je kent de hele wedstrijd, dat je nog te weinig hebt gekregen? Was een punt het minimale wat je moest halen vandaag? Ja, ik denk het wel. Gezien onze kansen, ik vind dat wij misschien een iets betere kans hebben gekregen dan VVV Venlo. Maar dat heb ik al eerder gezegd, die moet je wel maken. Als je zelf geen doelpunten maakt, heb je eigenlijk nooit recht op een overwinning. Maar dan moet je wel een gelijkspel over de streep trekken. Nou goed, en als we dat dan ook nog niet doen in de 91ste minuut, ja goed, dan sta je weer met lege handen. Los van het laatste moment, hoe vond je dat jullie als team vandaag voor de dag kwamen dan in deze wedstrijd? Nou goed, ik vond dat we de eerste helft wel moeilijk hadden. De tweede helft was het iets beter. Maar goed, het is altijd lastig als je op de plek waar je staat om dan voetballend dominant te zijn. En dat proberen we wel. Maar
ja, dan zie je toch dat we dat te weinig doen. Ik vond dat als de vorige wedstrijd beter was, dat we wat meer kansen creëren. Maar goed, dat hoort er ook bij om ja, zeg maar, dat te veranderen in het veld. Nou goed, en daar hebben we wel moeite mee. Waar moet dan de focus op liggen richting de komende wedstrijden wat jou betreft? Ja, wat is de focus? De groep bij elkaar houden. En zorgen dat je in ieder geval met heel veel energie in ieder geval een wedstrijd start. En dat je uiteindelijk weer wat meer naar elkaars kwaliteiten gaat spelen. Dat is het meest belangrijke. En zorgen dat je ja, in ieder geval niet in de laatste of heel makkelijk doelpunten weggeeft. Ivo, beschrijf eens wat er door jou heen ging in die 92e minuut. Heel veel opluchting. Ik heb tegen de jongens ook gezegd net in de kleedkamer, ik hoop niet dat de camera op ons stond. Want bij ons was de ontlading wel heel erg groot. Ik geloof dat ik bij Ronnie op zijn nek zat. Maar ik zag hem totaal niet meer aankomen. Dus ja, dan is het wel heel lekker dat hij toch nog valt. Zit dat puur in het moment of zit het ook omdat je vindt dat je het verdient vandaag? Nou, niet zozeer verdiend. Ik denk dat het van beide kanten een hele matige wedstrijd was. Over en weer weinig kansen. Wel heel veel strijd, heel veel energie, wat je vaak ziet in dit soort derbies. Maar ik vind dat we aan de bal wel beter moeten gaan voetballen. En dat was zeker niet goed genoeg vandaag. Je zegt je verwacht het misschien wel een beetje in zo'n wedstrijd. Waren jullie er ook op voorbereid dat het zo zou kunnen gaan vandaag? Nou ja, zeker. Want dit zijn altijd speciale wedstrijden natuurlijk. Voor de stad, voor de supporters, maar ook voor ons. Dus dan weet je altijd wel dat het een zenuwachtige wedstrijd wordt. Dan hoop je van tevoren wel de jongens goed te informeren. Dat ze gewoon moeten voetballen zoals ze kunnen voetballen. Dat het helemaal niet erg is om fouten te maken. Dat we daarop moeten vertrouwen. Uiteindelijk is dan de werkelijkheid toch even iets anders. Zit het puur daarin dat het misschien een mentaal ding is? Dat er iets extra's op zit en je dan iets minder durft? Nou, dat moet ik met de jongens bespreken. Maar ik denk dat er best wel wat nervositeit in de ploeg zat. En ja, wat ik zeg, het was gewoon heel erg slordig. Ook momenten dat we rust konden pakken. Gewoon even die bal in de ploeg moesten houden. Ja, dan waren we hem heel snel weer kwijt. Heel snel diepteballen. Ja, dat is niet ons spel. Daar moeten we echt wel stapjes in gaan maken. Tegelijkertijd, als we het hebben over, ik zal maar zeggen, prestige-duels. Je hebt Roda hier thuis gehad, je hebt Helmond Sport gehad, je hebt MVV gehad. Die tellen allemaal dubbel en die win je allemaal. Nou, dat is ook zo. Ik heb ze van tevoren ook gezegd, jongens, voetbal draait om winnen. Elke wedstrijd die je speelt moet je winnen. Of het nou tegen Jong Ajax, Jong PSV of MVV of Roda is. Elke wedstrijd moet je ingaan om te winnen. En uiteindelijk hebben ze dat wel meegenomen, gelukkig. Hebben jullie Silian Mokono gehaald op zijn scorend vermogen? Nou ja, het is mooi dat we die jongen kunnen brengen. Die heeft zo ontzettend veel power. Nou, dan hebben we met Philip natuurlijk een jongen die een geweldige trap heeft. Goede corner kan nemen. Ja, dat Silian dan zo binnenschiet, ja, dat is mooi. Hij zei het na de wedstrijd ook nog. Hij zegt als hij in die zone valt, dan doe ik mijn oogkleppen op en dan schiet ik gewoon. En dan zie ik wel of hij binnenvalt. Nou, dat bleek. Prima zet dan. Voor jou 3 wedstrijden, 6 punten pak je van de maximaal 9 mogelijke die je kunt pakken. Daar moet je wel tevreden over zijn, toch? Ja, maar dat is zeker niet alleen mijn verdienste. We doen het nu met de staf die er zit. En ik denk dat we hele goede mensen tot onze beschikking hebben. Dus ik ben ook echt trots op de rest van de jongens en op de spelersgroep. Ja, hoe het verder gaat zullen we zien. Maar dat er een nieuwe trainer komt is duidelijk. Voor nu geniet ik van het moment. En straks zien we verder. Ja, want er is natuurlijk gezegd van, dat jij en Juri het 3 wedstrijden zouden gaan doen. Sowieso, hè? Dat werd aangekondigd. Die 3 zitten er nu op. Hoe gaat het nu verder? Geen idee, dan moet je bij Teun en Guus zijn. Maar ik neem aan dat we morgen eventjes op kantoor komen en dat we een kleine update krijgen. Voor de rest kan ik je oprecht niks zeggen, want ik weet er verder niks van. Kriebelt het wel een beetje dan als je dan 3 wedstrijden hoofdtrainer bent, dat je denkt van nou, dit zou ik permanent willen? Ah, dit is machtig mooi. Ik moet zeggen dat je wel 90 minuten langs de kant staat met een verhoogde hartslag. Dus of het helemaal gezond is, weet ik niet. Maar ja, het is wel superleuk om de eindverantwoordelijke te zijn en dan uiteindelijk ook 3 punten te pakken. Ja, dat brengt wel wat met zich mee en dan kriebelt het zeker, ja. En dan mag je ook best bij iemand in zijn nek springen, toch? Ja, nou goed, misschien moet ik voortaan iets nuchterder blijven, maar dat is dan, ja, ik wil gewoon winnen. En ja, dat ik dat dan op die manier vier, ik wil het gewoon met mijn mensen om me heen vieren. Ja, dan is zo'n vreugdesprongetje denk ik alleen maar extra mooi. Juri, was het een 0-0 wedstrijd eigenlijk misschien wel vandaag? Ja, lastig. We hadden het moeilijk. Ik denk wel dat we controle hadden over de wedstrijd. Zeker in de eerste helft. Ja, zei ik net ook, het oogde misschien niet leuk of niet spannend. De bal moest wat sneller van kant naar kant, tempo moest wat hoger. Maar over het algemeen hadden we wel de controle, hebben we niet veel weggegeven. Alleen creëerden we ook nog niet genoeg. De tweede helft probeerden we wel te drukken. Dus ja, het is gewoon hartstikke lekker dat je die 1-0 maakt. Is het verdiend? Ja, denk ik wel. Uiteindelijk, wat ik zeg, we probeerden zeker de tweede helft flink door te drukken. Krijgen wij toch wel de iets betere kansen, denk ik. En uiteindelijk maak je hem ook nog omdat je zo doorzet. Want het zit veel in strijd en veel in energie. Zit het ook in geloof misschien wel in wat je
ook wel de laatste weken beetje bij beetje hebt opgebouwd als team? Ja, tuurlijk. Het begint allemaal met strijd, wat je zegt. En door goede resultaten ga je ook het geloof erin krijgen. Dus dat hebben we ook zeker. Ja, want er zijn een paar wedstrijden die hier wat extra prestige hebben in het seizoen. Dat zijn Roda, dat is Helmond en dat is MVV en die win je allemaal. Ja, dus dat is in ieder geval mooi voor de supporters en voor ons ook. Wat doet dat met jullie als groep? Ik kan me ook voorstellen dat je daar ook wel een beetje meer beleving krijgt hoe je het viert met z'n allen dan na afloop. Ja, zeker weten. Als je ziet hoeveel het betekent voor de supporters en hoe zij erachter gaan staan. Zeker ook in de tweede helft, wanneer we een paar kansjes krijgen. Dat helpt enorm. En dat is alleen maar mooi als je zo de overwinning aan de supporters kan schenken, zeg maar. Hoe zat je er zelf in? Want je hebt al een hele belangrijke bal vlak naar rust volgens mij. Ja, ze kwamen eruit en we stonden niet helemaal goed, denk ik. Ik leesde wel dat hij de voorzet ging geven, dus kon ik kort genoeg komen om die bal te blokken. Dus dat is lekker. En ik ben ook heel blij met de 0, dus ik denk dat ik er zelf wel prima in zat. Ja, ik wil zeggen, hoe heilig is die 0 voor jou als keeper? Ja, uiteindelijk is het teamresultaat het belangrijkste. Je wil gewoon 3 punten en als je daarbij de 0 kan houden, dan is dat is het tweede doel. Ben je wel op je plek in Venlo? Want je bent natuurlijk nieuw sinds deze zomer, maar eerste keeper, vertrouwen gekregen. Betaalt zich uit ook misschien wel bij jou? Ja, zeker. Ik heb het heel erg naar mijn zin hier. Goed opgevangen. Het is een leuke groep. Warme club. En eigenlijk door iedereen goed opgevangen. Dus ik zit goed in mijn vel, zeker weten. En de trainer, 6 punten op 9 in een week. De interim trainer, is ook prima toch? Ja, tuurlijk. Tuurlijk, ja. Camille, hoe frustrerend is het hoe dit afloopt voor jullie vandaag? Ja, nu gaan we wel weg met een slecht gevoel. Dat we een goal laatste minuten krijgen, terwijl dat we de kans hebben om de wedstrijd af te maken. Ik heb zelf ook een grote kans gemist. Nabil tweede helft. En in de eerste helft misschien op de eindfase kleine details dat we beter moesten doen. Ja, jammer genoeg hebben we nu 3 punten verloren. En ook in een derby is het moeilijk om te verliezen. Ja. Ik hoor uit jouw woorden dat je ook vindt dat je misschien meer zelf initiatief had moeten of kunnen pakken in deze wedstrijd. Ja, zelf, ik vind, ja, ik moet meer van mij eisen, van mezelf eisen. En ja, mijn niveau dat ik vorig jaar had voor mijn blessure, ja, moet ik gewoon terughalen. En het team helpen om te winnen met doelpunten, assisten. En ja, daarom ben ik ook wel een beetje teleurgesteld over mijn wedstrijd van vandaag. Dat is heel zelfkritisch. Je zegt het al, je hebt een blessure gehad, bent er lang uit geweest. Hoe voel jij je op dit moment? Want het is niet vanzelfsprekend dat je dat oude niveau weer vanzelf aantikt na zo'n kwetsuur. Ja, hoe ik me nu voel is, natuurlijk weet ik wel, ik heb een paar maanden gemist. En maar ja, ik kom stilletjes aan wel terug. En mijn niveau zal ik wel halen. En ik ben ook gewoon altijd zo kritisch geweest. Ik moet gewoon op mijn level halen en de level die de ploeg nodig heeft om te kunnen winnen, om punten te kunnen pakken. En daarom ben ik zo kritisch over mezelf. Ja, dat is jouw stukje als je kijkt naar de ploeg. Het is wel tik op tik wat jullie volgend seizoen incasseren. Hoe hangt de vlag erbij bij jullie in de kleedkamer nu? Ja, vorig jaar hadden we goede momenten, hadden we slechte momenten. Dit jaar zijn we misschien slecht begonnen. In het algemeen spelen we niet slecht. We weten wel wat we moeten doen. En soms zijn die kleine details, een kleine paas dat we missen, domme dingen die we vergeten, schakelen en zo. En dus, ja, daarvan krijgen we doelpunten tegen. En nu de laatste minuut corner tegen krijgen in de laatste minuten. Ja, dat zijn allemaal kleine details. En dat maakt dat we geen punten krijgen. Ik hoor jouw woorden niet dat je zoiets hebt van ik weet niet als ploeg meer waar ik het moet zoeken. Jullie voelen wel dat er aanknopingspunten zitten. Ja, we zien ook op de laatste wedstrijden dat we heel goed bezig zijn. We spelen goed en gewoon zoals ik al zei, de eindfases zijn wel ietsje minder. En ja, we maken kleine fouten. Maar in het algemeen spelen we gewoon allemaal goed. En het zijn die kleine details die gaan maken dat we misschien volgende week, de week daarna, wel zullen winnen en punten zullen pakken. En als jij eenmaal van die 0 af bent, dan gaat het ook vastlopen toch? Ja, het belangrijkste is echt om te scoren. Tot nu toe hebben we 3 doelpunten. Ja, is niet genoeg op 7 wedstrijden. Dus nu moeten we alles doen om er eentje in te duwen. En ja, zoals tegen Den Bosch. Robert, in 5 letters een klote dag hier. Ja, zeker. Ik zei het net ook al bij ESPN. Ik denk dat dit een typische 0-0 wedstrijd was geweest. Ja, dan krijg je hem zo op het allerlaatste moment krijg je hem tegen. En ja, dat is kloten.
Hoe kan het dat het gebeurt? Is het een moment of is het iets waarvan je denkt van nou, dat moet je altijd kunnen voorkomen? Paul, ik denk dat er ook een hoop geluk bij staat. Want ik heb net toevallig nog de beelden teruggezien. Hij viel echt precies voor zijn been. Hij hoefde niet eens een stap opzij te zetten, maar hij viel echt onder hem, waardoor hij hem gelijk uit kon halen. Maar goed, eigenlijk moet je dat soort dingen wel ja, voorkomen, denk ik. Alleen, ik denk dat die goal ook wel geluk bij zit. Wat vond je van het wedstrijdbeeld überhaupt? Waar hadden jullie recht op vandaag, vind je? Ik denk dat zij iets sterker begonnen. Ik denk dat we na richting de rust de overhand hadden, dat wij wel wat meer controle hadden. Ook denk ik met een paar mogelijkheden. Als we dat misschien iets beter hadden uitgespeeld, hadden we echt de kans kunnen creëren. En de tweede helft was het eigenlijk denk ik een beetje heen en weer. En misschien krijgen wij nog vlak voor het einde met Nabil de beste kans met die kopbal. En ja, die moet je dan maken, wil je hier wel met, met 3 punten weggaan. Hoe hard is het dan dat je er nu aan overhoudt? Ook misschien wel gezien hoe dit seizoen überhaupt voor jullie begonnen is. Ja, hard. Ik denk dat de laatste 3 wedstrijden we meer verdiend hebben. We hebben ja, natuurlijk niet gewonnen. Maar helemaal denk ik tegen een Cambuur natuurlijk waar je goed meespeelt. Den Bosch moet je eigenlijk denk ik gewoon winnen. En dan is vandaag extra zuur dat je hem weer op zo'n manier tegenkrijgt in de laatste minuut. Nog één vraag, hoe is het met Sven? Want dat was wel even schrikken voor iedereen. Ja, zo, dat was inderdaad schrik. Ik zag niet goed wat er gebeurde. Ik hoorde dat hij met zijn zijkant van zijn hand tegen zijn slaap aankwam. En de scheids vroeg eerst gaat het. En ja, toen ineens viel hij om. Het was heel even schrikken. Kijk, je weet wel natuurlijk dat het ja, geen hard ding natuurlijk is. Maar dat was wel verschrikkelijk dat hij zo omviel, ja. Maar je hebt hem nog even gezien net nu. Hij liep zelf van het veld af. Het is wel oké met hem. Ja, nee, zeker. Hij is gewoon prima. Hij is gewoon aanspreekbaar en alles. Alleen hij weet, volgens mij van dat moment weet hij heel even niet meer echt. Dat heeft hij net teruggezien. Maar verder gaat het volgens mij goed met hem.